City Proms is de naam van het klassieke muziekfestival, zo waard je het bekend maken. De inspiratie komt van het Festival Klassiek in Den Haag, maar het wordt er geen kopie van. Maar een soort inbreng van de Friese bevolking en vooral jeugd, maar dat een eigen karakter krijgen. Er zijn natuurlijk veel muziekschoolstudenten die mee kunnen doen. We hebben een open podium. Ik ben ook in gesprek met de muziekschool Sneek om te kijken of we daar nog wat dingen kunnen gaan organiseren. We krijgen jong talent op het podium, maar ook de jeugdorkesten. Het Fries Jeugdorkest gaat meespelen, Jeugdharmonieorkest. Er komt zelfs een nieuw Noord-Nederlands Jeugdharmonieorkest wat ook gaat spelen op dit festival. Ook een beetje op initiatief van Kunstwerk en ik heb daaraan meegeholpen. Dus het wordt echt wel heel bijzonder. Op verschillende plekken in de provincie wordt al druk oefenen voor City Proms. Maar waarom had het publiek er net aan? Nou, ik denk dat het gewoon heel erg leuk is voor iedereen om naartoe te komen. Met name omdat er heel veel verschillende dingen te zien zijn. Dus grote artiesten, beroemde artiesten, het Noord-Nederlands Orkest, maar ook jeugdorkesten, families. Iedereen kan komen en is welkom. Het is de bedoeling dat het festival mooi variërende thema's alle jaren weer rondkomt. Maar dat hangt vanzelfs van het succes en de subsidies af. City Proms is op 24, 25 en 26 juni in Ljouwert.